De nood is echt heel hoog. We zijn nog lang net van het coronavirus af. De cijfers rennen weer op en ook in een aantal verzorgingstehuizen is er weer een enorme toename in positieve tests. 110 besmettings binnen er intussen bij de kwadrantgroep, waarvan zo'n 60 medewerkers en 50 cliënten. Dat laat zien dat het virus weer rap om hem heen griept. Het concentreert hem op dit stuit in Noordoost-Friesland. En die aantallen Die bij ons heel veel zorgen. We zien dat de aantallen stijgen. Landelijk beeld, provinciaal beeld, ook binnen de kwadrantgroep, bij veel collega-instellingen. We gaan een najaar in waar we ons grote zorgen maken over een toename van de aantallen. Om de aantal net uit de klauwen rennen te laten, wordt er naast de basismaatregels inzet op een boostervaccinatie voor de kwetsbaren. Dat betekent dat elke die al vaccineren is, een tweede prik krijgen kan. We hebben morgen provinciaal overleg. We hebben het voorstel om in overleg met de GGD te treden dat wij zo snel mogelijk van start kunnen met die boostervaccinatie. Voor ons duurt december gewoon echt te lang. Nou eens joch dat de mierskip verhuddet als het gaat om het nijlebje van de basismaatregels. Wiels dat er wel van zwaar kan dat de cijfers net exorbitant worden. Polarisatie neemt eigenlijk alleen maar toe. Ik vind het echt te gek voor woorden dat wij aan de voordeur bij onze instellingen soms volle discussies hebben met familieleden van cliënten die bij ons in zorg zijn over het dragen van een mond-neusmasker. Ik denk van even normaal, help ons en help onze collega's in de zorg om de zorg voor uw naasten overeind te houden. En help mee aan zo'n eenvoudige maatregel om een mond-neusmasker te dragen en 1,5 meter afstand te houden. Waar hebben we het hier eigenlijk met elkaar over? De druk op de zorg neemt onverminderde ta en daar leidt nou juist het knelpunt. We hebben nog last van de naweeën van de tweede, derde golf. We zitten in een nieuwe golf. Nog lang niet alle medewerkers die corona hebben gehad zijn voldoende hersteld. Dus wij zien binnen de kwadrantgroep, maar ook binnen de zorg algemeen, zien we het ziekteverzuim enorm toenemen. Dat betekent dat de continuïteit van de zorg onder druk staat. Dat betekent toch dat je naar noodscenario's gaat grijpen om die zorg te kunnen continueren die echt noodzakelijk is. Maar dat is eigenlijk wat we met elkaar niet willen. Dus de nood is echt heel hoog. En het einde is nog niet in zicht.